Muito hobby contento com a aanwezigheid die collega naar die Hollanda is de opleiding Barrio Regie gestart. Er is eigenlijk de opleiding die Hollanda, het is de Nederlandse opleiding wijkzorg. Nog steeds door strategieën, ik denk prioriteit, unta intelligence-based policing en outra community policing. En dat is waar dit over gaat. Dus no scared. We willen dicht bij onze samenleving staan, we willen goed dienstbaar zijn aan onze samenleving. Servir nos pueblos, servir hinderland. En daarom moeten wij ook goed in die wijken verankerd zijn om een relatie op te bouwen. Maar ook de collega's ontwikkelen en vormen en trainen om dit goed te kunnen doen. En dat hoort eigenlijk bij onze ontwikkeling. Dus met een hoopje contento. En de collega's zijn ook enthousiast, ze pakken het op. En ze hadden er ook behoefte aan, hè, want er was nog geen opleiding wijkzorg. En nou ja, op deze manier gaan we dus met ons korps vooruit.